Het ijs gaat dan even mij van de week heel dol uit en dan vooral letter van de week. Want dan hebben we het over ruimwetter, hebben we het over hoge temperaturen. En nou, ja, het is nog altijd een pakkelien. En dus is het betiden flink glad. Joen en vannacht is het nog wat winter. We gaan door lichte frost op de meeste plekken. Steeds maar plus 1 op de eilonen en -2 verder op de provincie. En nog altijd een kans op een winters buiken, wat sneeuw en dus een kans op gladens. Mensen houden rekening mee, want het kan verheerlijk glad wezen. De wind die komt uit het zuiden en zuidwesten mee en die is zwak of matig. Nou ja, die kan alles even vrij krachtig worden in het watergebied krijgt 5. En dan morgen heb ik een dag met een protte bewolking en we gaan morgen een dag met uit en terug eens even wat sneeuw, wat lichte sneeuw. En dan blijft het uiteindelijk nog altijd winter, want de temperaturen bij ons zit tussen de 0 en de +3 graden, de hoogste temperaturen op de eilonen. En de wind is sterk, hè? Zuid-zuidwest, matig en krachtig, de krachtige wind in het kustgebied. En dan jouwt het toch wel een flink wat kouder waardtype voor het gevoel. In de nacht nog altijd wat lichte frost en nog altijd een kans op die gladens. En dan zetten we fruit. Fruit zin nou een waasje, een tongetje en een fruit. Op waasje misschien nog even wat zinnen, let op het uien. Misschien eerst ik nog wel een beetje weer te sneeuw. En de temperaturen, die liggen waasje nog om bij de 2 graden in. Maar tongetje en fruit gaan ze omheen, richting 4 of 5 graden. Een sterke wind, ja mensen, dan is die, want dan ruint het flink en dan gaat het hut. Ik zei het al, het ijs gaat eruit. En we met de morgen weer even in het waasje.